we nodigen de buren uit. Iedereen die het leuk vindt, loopt lekker bij ons binnen. Kijkt wat we allemaal aan activiteiten doen. Het was dinsdag Burendag. Voor Woonzorggroep Samen een mooie gelegenheid om buren van de vestigingen kennis te laten maken met bewoners en activiteiten. Mensen van buitenaf kunnen ook met activiteiten hier meedoen. Er is net ook iemand geweest die woont hier ook in de buurt. En die zei, ik vind het wel leuk om vrijwilligerswerk bij jullie te doen. Nou ja, vrijwilligers kunnen we ook altijd gebruiken. En ja, dat is eigenlijk wel een beetje de combi van Burendag en vrijwilligerswerk. Ja. Want jullie doen hier in de bron niet alleen dingen voor de bewoners zelf. Hè? Het is ook met name bedoeld voor de mensen die hier in de wijk, hoe noord, hoe zuid in Schagen wonen. Ja, je hebt hier natuurlijk met ouderen in de buurt ook te maken. En er worden natuurlijk zoveel activiteiten georganiseerd. En daar mogen de buren zeg maar ook aanschuiven. Samen eten, filmmiddag, bingo. Je kan het zo gek niet noemen of iedereen is welkom. Ja. En wordt er al veel gebruik van gemaakt? Ja, er zijn echt heel veel mensen. Vooral de mond-op-mond reclame ook. En we flyeren natuurlijk ook overal. De mond-tot-mond reclame, dat is wel echt wel iets wat de mensen ook hier naartoe trekt. Ja. En je zegt al, we hebben daar ook vrijwilligers bij nodig. Want dit moet ook allemaal begeleid worden. Hè? Moet een vrijwilliger ergens aan voldoen die zich bij jullie meldt? Nou, vooral goed met ouderen om kunnen gaan. Dat is wel belangrijk. Nee, gewoon affiniteit met ouderen. En extra handjes, dat is gewoon echt noodzakelijk. En wat moeten die extra handjes dan doen? Nou, dat kan een kopje koffie zijn. Dat kan een gesprekje voeren. Met iemand een wandelingetje maken. Van alles. We staan hier nu in de bron, dat is een van de locaties van Woonzorggroep Samen. Maar dat geldt voor heel veel van jullie locaties, hè, waar ditzelfde gebeurt. Ja, eigenlijk alle locaties kunnen wel vrijwilligers gebruiken. En op onze website kun je dat ook prima zien, welke locatie ook welke vrijwilligers zoekt, zeg maar. Of mensen kunnen zich aanmelden voor vrijwilligerswerk op de website. Ja.